wij beginnen op het Boogman in Snits. En hij krijgt al 2 vreugdechecks voor het doen. En ook in op de trailer. Zet nog niks in de gaten. Ik hoop dat ze in dit lokaal zit. Tenminste, dat is wel de bedoeling. Daar, ik ben op ziek naar. Hallo. Surprise, surprise! Zegt u mevrouw? Ik wil niet op de kam. Ik wil niet op de kam. Sorry dat ik even niet bereik. Hoi. Want wij komen hier speciaal voor een hele bijzondere leerling. Ze zit hier. Tara, kom eens even naar voren. Maar eens even een applaus. Tara denkt echt, wat is dit nou weer? Hier wist ik helemaal niks van. En dat klopt, ik vond het hier een verrassing. Zodat je misschien wel weten, zit Tara in de finale van Jong. En volgende week is ze, dan is dat zover, hè? Dat is echt super leuk. Dan zit Tara dus in neushoorn in jou. Draaien jullie volgende week zijn. Een supergoeie prestatie vandaag. Je bent gewoon een finalist. Ja. En Jong, voor de mensen die het Jong net kennen, Jong is de Frieske Voice. En Tara kan heel mooi jongen. En zo goed jongen dat ze dus mooi de voorronde strook hier is naar de finale. Nou hebben we speciaal van die finale hebben we een cadeautje voor jullie. Want dit is de Jong Vreugdecheck. En hier heeft madame 10 vrijkaarten voor vreugden tussen de Dolf en Aagje om mooi te nemen naar de finale daar. Dus ja, ik wil heel veel mensen die graag mooi willen. Dat is heel erg leuk. Dus die is voor jou. En dan maar zelfs geen wat mooi. Dus zijn we er heel veel zin in. Lief jou, hey, wil je hem haar nog even een aanmoedigend applausje aan voor naar